Veel hoogwaardigheidsbekleders in Middelburg vandaag vanwege de For Freedoms Awards. En dat betekent dat toeschouwers weer veel namen van de bingo-kaart konden afstrepen. Je ziet van alles. Ik heb net Schoof gezien. Oh, die is ook al binnen. De oud-premier is ook al binnen. En straks meer hierover en natuurlijk ook over de ceremonie zelf. En verder in deze Zeeland Nu. Celstraf voor misbruik van GGZ-patiënten. En nieuw begin voor verwoeste bakkerij. Goedenavond. Je kan het de dag van de Oekraïense president Zelensky in Middelburg noemen. Hij nam een van de For Freedoms Awards in ontvangst. Prijzen voor mensen en organisaties die zich inzetten voor vrijheid en mensenrechten. Zelensky kreeg samen met het Oekraïense volk de internationale award. This award is for your country, for you as president and for all the Ukrainian people. Dat was vanmorgen. We gaan naar verslaggever Carlijn de Splenter. Die is in Middelburg en heeft de hele dag de ceremonie gevolgd. Maar Carlijn, het was natuurlijk allemaal te volgen op tv. Maar wat heeft Middelburg er zelf van meegekregen? Dat er toch wel heel veel politie en beveiliging op de been was. Dat is altijd wel met die For Freedoms Awards. Maar ik sprak wat inwoners van Middelburg en die zeiden: dit jaar is het wel erg extreem. Nou, dat allemaal natuurlijk voor de veiligheid, waaronder voor Zelensky, die zich vandaag zo min mogelijk liet zien. Terwijl er toch veel Zeeuwen een glimp van hem wilden opvangen vanmorgen. Vooral op Zelensky eigenlijk. Ik vind het dapper dat hij hier aanwezig is. Tijden van oorlog. Alleen reed de Oekraïense president de menigte voorbij. Hij liet zich rechtstreeks afzetten op het Abdijplein voor de Nieuwe Kerk uit het zicht van de vele toeschouwers. Maar minister-president Rob Jetten, koning Willem-Alexander en prinses Beatrix lieten zich wel zien. Je ziet ze altijd op tv, maar in het echt is het misschien ook wel mooi. Allemaal kijken naar koningin en zo alle kinderen blij worden. Je ziet van alles. Ik heb net Schoof gezien. Oh, die is ook al binnen. De oud-premier is ook al binnen. Ja, Carlijn, dat is de entourage. Terug naar de ceremonie. Hoe gaat deze editie van de For Freedoms Awards de boeken in? Ik denk toch wel als een heel urgente en heel actuele editie. Die oorlog in Oekraïne is natuurlijk nog volop gaande en daar verwees Zelensky dan ook naar. En dat maakte indruk op de gasten. Je zag bijvoorbeeld dat er een minuut stilte werd gehouden voor de slachtoffers. Iedereen was dan ook echt stil. Er werden meerdere staande ovaties gehouden. Klonk heel veel applaus voor Zelensky. En je zag dus ook echt dat zijn verhaal vandaag enorm veel indruk maakte. In Ukraine is another very hard day, really hard night. The day after a massive Russian attack. In just one night, there were nearly 300 attack drones, 19 ballistic missiles, as well as cruise missiles. The basis of their goal to erase Ukraine completely, and not only Ukraine. Russia has openly, repeatedly said it wants to control all its neighbors. It wants to decide what security in Europe should look like, and whether it should exist at all. Russia has carried its war ideas as far as Syria. Ja, veel aandacht natuurlijk vandaag voor Zelensky. Er werden natuurlijk meer awards uitgereikt. Wat viel jou daarbij op? Ja, ik denk toch wel degene voor de vrijwaring van godsdienst. Het is namelijk niet duidelijk aan wie die is uitgereikt. Dat heeft dus ook weer te maken met veiligheid. Als bekend wordt gemaakt wie hij of zij is, zou dat kunnen betekenen dat hij of zij in gevaar komt. Dat is opvallend, want dat is nog nooit eerder in de geschiedenis van de For Freedoms Awards gebeurd. Maar eigenlijk hadden alle awardontvangers wel een bijzonder verhaal. Zo kreeg de Franse Gisèle Pelicot de award voor de vrijwaring van vrees. Ze kreeg de prijs vanwege haar rol als symbool in de strijd tegen seksueel misbruik. Daardoor durfden andere vrouwen ook hun verhaal te delen. De award voor vrijwaring van gebrek werd uitgereikt aan de jonge Isadora Uribe Silva uit Chili, die zich inzet voor een inclusievere samenleving.
De prijs voor de vrijheid van meningsuiting ging naar het Comité voor Bescherming van Journalisten. Het comité zet zich in om journalisten wereldwijd te beschermen en hun werk in vrijheid te kunnen doen. Dit jaar was er ook een nieuwe award, speciaal voor jongeren. Die ging naar Deel de Duif, een initiatief van 2 Joodse en 2 islamitische jongeren met als doel dialoog, verbondenheid en solidariteit te versterken. Ja, Carlijn, toch nog eventjes terug naar Zelensky, want er is nu net een persconferentie gaande geweest achter jou met premier Jette en Zelensky. Wat is daar allemaal gezegd? Ja, die twee hebben afspraken gemaakt over de levering van drones aan Oekraïne. En ze zijn nu onderweg naar de haven van Vlissingen. Daar ligt een mijnenjager en die wordt binnenkort ook toegevoegd aan de Oekraïnse vloot. Kijk, dat is allemaal mooi nieuws vanuit Zeeland. Terug naar Middelburg, is de rust daar al een beetje teruggekeerd? Ja, ze zijn nu vooral volop aan het opruimen. Maar de toeschouwers zijn zojuist weggegaan toen Zelensky hier ook wegreed. Dus de rust begint terug te keren in Middelburg. En dan is het volgend jaar de uitreiking in New York. Kijk, het opruimen kan beginnen. Carlijn, dank je wel. Patiënten weten nog steeds niet of hun gegevens zijn gestolen bij de inbraak in digitale systemen van softwareleverancier Chipsoft. Ook ziekenhuis ADRZ gebruikt software van het bedrijf en heeft uit voorzorg patiëntenportalen offline gehaald. Patiëntenfederatie Nederland zegt dat veel patiënten een week na de hack nog steeds niet weten waar ze aan toe zijn. En dat is wel belangrijk, zegt de federatie, omdat het om medische gegevens gaat. De provincie wil een verbod op plastic sigarettenfilters. Die vervuilen de Zeeuwse natuur. Elke weggegooide peuk kan 1000 liter water verontreinigen, zegt de provincie. Gedeputeerde Danielle de Klerk heeft een internationale oproep ondertekend. Eerder al riep Stichting de Noordzee-overheden op om maatregelen te nemen tegen weggegooide peuken. En in Renesse woedde gisteravond een grote brand. Een fietsenverhuur die in het pand zit liep daarbij grote schade op. De bewoners waren op tijd buiten. De brand begon in de schutting, sloeg over naar de woning. Ruim een uur na de eerste melding kon het sein brandmeester worden gegeven. Over de oorzaak is nog niks bekendgemaakt. Een voormalig medewerker van Emergis is veroordeeld tot 3 jaar cel, waarvan 1 voorwaardelijk. Eerder was de 50-jarige man uit Zierikzee ook al ontslagen bij de politie en een andere GGZ-instelling vanwege seksueel grensoverschrijdend gedrag. Bij Emergis heeft de persoonlijk begeleider 2 cliënten van de zorginstelling betast en verkrachtte 1 van hen. Robin, een van de slachtoffers, vertelt haar verhaal. In 2023 komt Robin na een heftige periode terecht in Emergis. Uiteindelijk kreeg ze de man uit Zierikzee als begeleider. Die werd mijn PB'er, omdat het ook goed klikte. Dan begint Robin met EMDR voor haar trauma's met seksueel misbruik. Daardoor krijgt ze meer last van momenten van afwezigheid. Als ze daaruit bijkomt, knuffelt de begeleider haar. En dat lijkt in eerste instantie lief, maar dan wordt het toch wat gek. En dat ging steeds verder in de zin van dat als ik bijkwam, dat ik zei van wat is er gebeurd? Ja, ik heb mijn penis in je nek gelegd. Dat ik dacht, wat is dit? Daarna begint de man haar te mailen. Die mails worden steeds explicieter, tot naaktfoto's aan toe. En altijd moesten alle mails verwijderd worden. En dan kwam die dan ook de dag daarna meteen naar me toe. Hij heeft het wel allemaal weggehaald, hè? Want anders dan raak ik mijn werk kwijt, hoor. En allemaal van dat soort dingen. Hij werd ook steeds intimiderender en zijn gedrag werd eng. Als Robin op een avond weer last heeft van herbelevingen, komt ze bij de begeleider voor medicijnen. Maar die helpt haar niet, maar denkt vooral aan zichzelf. Kantoordeur op slot. Ja, toen ging hij dus met zijn vingers erin, zeg maar. En pakte hij mijn hand en legde hij mijn hand zo op zijn stijve penis, om het maar even zo te zeggen. Ja, en ik bevries. Ik stond helemaal aan de grond genageld. Pas maanden later durft Robin aangifte te doen. En dan blijkt dat de man al 2 keer eerder is ontslagen voor seksueel grensoverschrijdend gedrag en dat Emergis hiervan wist. Ja, toen knapte er even iets. Een instelling, daar moet ik veilig zijn, daar moet iedereen veilig zijn. Hoe kan je zo iemand nou gewoon een kans geven en aannemen? Ja, toen ben ik echt gaan gillen en gaan huilen en gaan gooien en gaan smijten. Ik was helemaal over de zeik.
Voor Robin blijft het dan ook niet alleen bij een aangifte tegen de begeleider. Dat gaat wat mij betreft zeker gevolgen hebben, ja. Ja, wij zijn van plan om dus de kliniek aansprakelijk te stellen. Dus een procedure te starten, ja. En mijn bedoeling hiermee is gewoon echt, de zorg moet echt veiliger. Robin hoopt door haar verhaal te delen andere vrouwen te inspireren. Ik wil mijn verhaal vertellen omdat ik sowieso wil zeggen tegen alle vrouwen die dit soort dingen gebeuren, alle vrouwen, sta op. Laat niet alles met je doen, echt niet. Doe aangifte. Dan begin ik maar mijn eigen MeToo-beweging. Had hij zo'n hekel aan MeToo? Prima, ik begin mijn eigen MeToo-beweging. Sta maar op. Doe maar aangifte. En de directie van Emergis reageert morgen op de uitspraak en ook op hun rol in deze misbruikzaak. Dan gaan we naar september vorig jaar, 24 september om precies te zijn. Die dag gaat de boeken in als een gitzwarte dag voor bakkerij Bliek. Een grote brand verwoestte hun bakkerij in Middelburg, van waaruit onder meer de winkels van de bakkerij werden bevoorraad. Maar vandaag gaat de boeken in als een nieuw begin. De eerste paal van de nieuwbouw is geslagen. We hebben een hele zware tijd gehad. En dat je nu zeg maar vooruit mag kijken en dat je weer ook het team zeg maar, met z'n allen een toekomst kan geven en bieden. Ja, dat voelt ontzettend goed en ja, daar halen we heel veel kracht uit. Samen met opa Bliek sloegen de broers Julius en Patricio symbolisch de eerste paal van de nieuwbouw. Geholpen door de Wasschappelse heiploeg. De nieuwbouw wordt ook aangegrepen om flink te moderniseren. We proberen straks elektrisch te gaan bakken, maar ook zijn we heel erg bezig geweest met terugwinning van restwarmte. En niet zomaar alles, dus we proberen echt daar goed op te letten. Ja, stap voor stap en laten ze maar beginnen. Ik kan niet wachten. Februari volgend jaar wordt hier naar verwachting het eerste brood gebakken. Het was een vrolijke dag met afwisseling van bewolking en zon bij maximaal 16 graden. Mooie strakblauwe luchten. Morgen start met iets meer zon dan vandaag, maar in de middag komt de bewolking weer om de hoek kijken. Wel warmer met bijna 20 graden. Het weekend verloopt het dan weer wisselvallig. Ja, net zoals ik eigenlijk. Tot zover deze Zedelduur van vandaag. Het laatste nieuws rondom bijvoorbeeld de For Freedoms Awards is natuurlijk ook allemaal online terug te vinden in onze app of omroepzeeland.nl. Voor nu nog een fijne avond.